Goeiedag. Tot nu toe hebben we tijdens deze herfst vaak te maken gehad met rustig weer. Ook vaak droog, hoge drukgebieden waren dominant op de weerkaart. Dat zorgde er ook voor dat het vaak mooi herfstweer was. Lekker weer om naar buiten te gaan. Die dikke winterjas was zeker nog niet nodig. En door die hoge drukgebieden kon de paraplu ook vaak thuis blijven. Nou, als we nou naar de komende 10 dagen gaan kijken, dan valt eigenlijk direct aan het begin van deze periode al op dat die hoge drukgebieden nog niet van wijken weten op de weerkaart. En die zien we hier donderdag al geleidelijk weer verschijnen. Een hoge drukgebied boven Centraal-Europa. En in Nederland bevinden wij ons net een beetje aan de flank van dat hoge drukgebied. Maar dat betekent wel dat we daarmee profiteren en dat er af en toe nog wel eens een keer een front van een lage drukgebied doorkomt. We zien hier boven Schotland en boven het westen van Noorwegen wel de nodige wisselvalligheid. Nou, en die fronten, als ze wat dichter bij ons land in de buurt komen, dan gaan die lijnen van gelijke druk wat dichter bij elkaar liggen. Kunnen we met wat meer wind te maken krijgen, zal er ook meer bewolking aanwezig zijn en kan er dus af en toe ook wat neerslag vallen. Nou, dat hoge drukgebied is vrij dominant aanwezig, houdt die lage drukgebieden dus overwegend op afstand. En we zien hem hier helemaal in de hoek van de weerkaart liggen, dat lage drukgebied. En door deze luchtdrukverdeling en ook in combinatie met de straalstroom zullen deze lage drukgebieden vaak voor een noordelijke koers gaan kiezen. Nou, dit is allemaal pas op donderdag. Hoe gaat zich dat de komende dagen verder ontwikkelen? Dan zien we dat dat hoge drukgebied hier vrij duidelijk aanwezig blijft. Maar op zondag is er wel geleidelijk een weersomslag te bespeuren in de weerkaart. Want dat hoge drukgebied gaat een beetje aan de wandel. Die gaat zich dieper landinwaarts verplaatsen. Dieper het Europese continent op. En op zondag, einde van het weekend, dan vinden we hem hier terug. Helemaal in de omgeving van Polen op de grens met Wit-Rusland en Rusland. Dus die gaat echt in oostelijke richting verplaatsen. En dat betekent ook dat door het verplaatsen van dat hoge drukgebied, dat die lage drukgebieden ook wat meer ruimte krijgen om dichterbij te komen. We zien hem hier nog steeds helemaal in de hoek van de weerkaart liggen. En hier lijkt een klein lage drukgebiedje tot ontwikkeling te komen. Nou, aan het einde van het weekend bevinden wij ons dan net een beetje zo tussen twee vuren in. Lage druk ten westen van ons, hoge druk ten oosten van ons. Nou, hoe gaat zich dat na het weekend dan verder ontwikkelen? Blijft dat hoge drukgebied aan de winnende hand? Of krijgen we toch met wat meer wisselvalligheid te maken? Nou, als we dan helemaal naar het einde van de modelverwachting kijken, dan zien we dat eigenlijk al gebeuren. Dat lage drukgebied komt steeds dichterbij. Die blauwe kleuren naderen de westkust van Nederland. Dus in de loop van volgende week zullen we met wat meer wisselvalligheid te maken krijgen. En dus ook wat meer wind. We zien hier ook de isobaren wat dichter bij elkaar komen te liggen. Nou, dit is een modelanimatie van het Amerikaans weermodel. We maken natuurlijk ook veel gebruik van de temperatuur- en neerslagpluimen. Die zijn van het Europees weermodel. Hoe kijkt dat model naar die weersomslag? Dan ga ik die neerslagpluim er even bij pakken. Dan valt ook op dat het begin van die 10-daagse eigenlijk helemaal droog verloopt. Tot en met zaterdag zit dat hoge drukgebied stevig in het zadel. Hoeven we met veel neerslag geen rekening te houden. Maar ook het Europees weermodel gaat vanaf zondag rekening houden met die weersomslag. En dan zien we die neerslagkans geleidelijk al wat toenemen. Komt ongeveer rond de 50% kans uit. Maar er is dus nog wel wat onzekerheid hoe nat het precies gaat worden en welke koers die lage drukgebieden dan precies gaan kiezen in de loop van volgende week. Maar geeft wel aan dat de timing van die weersomslag tussen die verschillende modellen wel redelijk vergelijkbaar is. Nou, dit ging dan voornamelijk om de neerslag die we kunnen verwachten. Maar wat doet de temperatuur daarbij? Ga ik eventjes weer terug naar het Amerikaans weermodel en dan de temperatuur van de bovenlucht op 850 hectopascal. En dan begin ik eventjes weer bij donderdag, bij morgen. En dan zien we dat hoge drukgebied hier boven Centraal-Europa ook tot ontwikkeling komen. Die komt ook in die bovenluchttemperatuur, komt die terug. En om dat hoge drukgebied heen is de stroming met de klok mee. En dat betekent dat wij in Nederland weer met een zuidelijke of zuidwestelijke stroming te maken krijgen. En dat er vanuit het zuiden van Europa dus opnieuw weer vrij zachte lucht, vrij milde lucht onze kant op kan komen. Dat kan de temperatuur wel weer een zetje omhoog geven. Dus we blijven wel met bovengemiddelde temperaturen te maken houden. Vooral
aan het begin van die 10-daagse periode. Nou, blijft die stroming dan in stand? Gaan we nog even wat verder in de tijd kijken. We zien hier echt die koude lucht bij dat lage drukgebied ten noordwesten van ons. Maar na het weekend vanaf zondag, dan komt die koude lucht dus geleidelijk wel wat dichterbij. En helemaal aan het einde zien we hoe hier om dat lage drukgebied heen met die westelijke tot noordwestelijke stroming geleidelijk al wat koudere lucht vanuit het Arctisch gebied, vanaf Groenland, om dat lage drukgebied heen kan krullen en dan geleidelijk ook koers kan gaan zetten richting ons land. Dan raken we die zuidenwinden een beetje kwijt, gaan we meer naar een westelijke circulatie toe en dat gaat ook wel zijn impact hebben op de temperatuur. Nou, dan opnieuw even het bruggetje naar de pluimen van het Europees weermodel. Hoe gaan die om met die temperatuursverandering? Aan het begin van die 10-daagse periode dus heel zacht. Die zuidelijke stroming om dat hoge drukgebied heen. Boven gemiddelde temperaturen begin november is 11 of 12 graden als maximum temperatuur gebruikelijk. Nou, daar zitten we aan het begin van die 10-daagse periode. Zitten we daar eigenlijk wel redelijk ruim boven tijdens de middag. Maar in de loop van volgende week dan gaat de temperatuur geleidelijk een daling inzetten. Komt met dat lage drukgebied die koude lucht geleidelijk dichterbij. En dan neemt dus ook de wisselvalligheid toe. Nou, dan nog even samenvattend aan het begin. Dus overwegend hoge druk invloeden boven Centraal-Europa. Maar na het weekend meer invloed van lage drukgebieden vanaf de Atlantische Oceaan.